Wat? Daarna achter mensen naar terug kijken. Rara. Ik wil niet helemaal naar achter mij wezen. Maar niet kijkt niet. Nee, ik wil niet kijken. Die papiertje is gewoon tussenin ingestort. Jo, ik kan niet van die video niet. Dat is waar. Wel weg. Oké. Toch gaan de klank ze bij jou is, nee. Wat? Dat is altijd de klank ze bij jou is. Ja. Dat zie ik niet op het. Ja. Hoe lang moet ik nou waarom weer? Met klik klik. Dat kan. Zeker dat hij nog naar mij. Ik ga niet eens. Weet dat? Nee. Dat is je vol. Oh jee. Ik is te bang en ik denk dat ik zit net achter me zo'n kop. Dat is een draai. Van de meer. Ik wil niet zo uitzetten. Ik kan maar niet. Ik denk niet dat Sakai, dat is ponies. Wat is dat? Een teddybeer. Nee. Door dan voor, dat moet ik best bij. Ik moet bier bij, oké? Moet je waarin niet. Dat is net zoals teddy's, moet je waarin niet. Wout en teddy's. Dat kan gummy beer. Ik kan wel iets op bier weer. Het is de eerste keer dat ik reactie. Ja, dat is zo gewoonlijk. Op je trok, nee. Maar hoe moet ik om aan het lopen dat ik niet achter mij kan kijken? Loop om met en kijk Stop voor. het! Oh, dit is wel goed. Stop het! Zo gezien. Ik sta zo bij het room. Maar het was net een teddybeer. En niet bier. Aha, joh. Nee, jongen. Het is niet nog zijn directie te lopen, nee. Ik probeer niet. Dat is zo maat. Oké, nou diep offen. Wanneer ik het meer bal dan jij. Nee, dit is echt niet waar ik me het lekker niet. Ik heb al 2 papieren. En ik heb dan wel eens een schuld van Bruiboom. Ik wil niet eens gaan niet. Ik kan niet zo. Je weet dat komt niet eruit. Ik heb dan wel eens een joint. Dan ga je dan ook schrijven. Nee, dan ga ik het niet doen. Hij is top. Gewoon ik die papier in daar nee. Ik ben wel nooit aan het Eerste keer rechts en dan weer rechts. Oké, eerste keer raak. Kies, dat is fuck is je daar niet meer waarin niet. Dat is niet mooi om te zien, nee. Wat alles, dat is een buiten.